Door een breuk in de waterleiding is donderdag aan het einde van de avond een deel van de Polderlaan in Rotterdam-Zuid blank komen te staan. Op de Lange Hilleweg liepen door de lekkage enkele kelders onder water. Om 1:15 wist Evides de hoofdkraan dicht te draaien, waarna de waterstroom stopte.